Jeugdjaar weer toe, heel aardrijk rond. Jeugd God de eer, dient hem met vreugd. Want God is goed en zijn genatuur blijvend voort in eeuwigheid. Want God is goed en zijn genatuur blijvend voort in eeuwigheid. Treed jubelend toe tot waar hij woont. Treed naderbij zijn aangezicht. Want God is goed en zijn genatuur duurt blijvend voort in eeuwigheid. Want God is goed en zijn genatuur blijvend voort in eeuwigheid. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Vandaag is het de zalige broeder Isidoor die we gedenken. Dit zijn de heiligen die door de Heer gezegend worden, beloond door God hun verlosser. Zij behoren tot het volk dat de Heer zoekt. Broeders en zusters, belijden wij onze zonden, bekeren wij ons tot God om de heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. Ik beleid voor de almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige maagd Maria, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons leiden tot het eeuwig leven. Heer, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Laat ons bidden. Heer, onze God, in de nederigheid en de werkzaamheid van de zalige Isidoor, heeft hij ons een voorbeeld gegeven van een leven in de schaduw van het kruis. Wij bidden u, laat ons werk iedere dag opnieuw een loflied zijn voor u en een liefdesdienst voor onze medemensen. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst, in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Eerste lezing uit de profeet Jona. Jona vond het besluit van de Heer heilloos en hij werd nijdig. Hij bad tot de Heer. Ach Heer, had ik het niet gedacht toen ik nog in mijn land was. Daarom ben ik ook aanstonds maar naar Tarsis gevlucht. Ik wist immers dat Gij een medelijdende en barmachtige God zijt, langmoedig en rijk aan liefde. Altijd geneigd om spijt te krijgen over aangezegd onheil. Gij kunt nu mijn levensadem wel van mij wegnemen, Heer. De dood is mij liever dan het leven. Maar de Heer vroeg, is er wel reden om zo nijdig te zijn? Jona ging de stad uit en aan de oostkant van de stad gekomen, ging hij daar zitten. Hij maakte zich een loofdak
en ging daaronder in de schaduw zitten uitkijken wat er met de stad zou gebeuren. Nu liet de Heer God een rikinusboom oprichten, tot boven Jona uit, om zijn hoofd te beschaduwen en hem zo van zijn wreveligheid te genezen. Jona was opgetogen over die boom. Maar toen beschikte God het zo, dat er de volgende dag in alle vroegte een worm kwam, die de boom aanvrat en deed verdorren. Bovendien zond God, zodra de zon was opgekomen, een verzengende oostenwind. En de zon stak zo hevig op Jona's hoofd, dat hij uitgeput neerzonk. Hij verlangde te sterven en zei, de dood is mij liever dan het leven. Maar God vroeg aan Jona, is er wel reden om zo nijdig te zijn over die rikinusboom? Hij antwoordde, ja, ik heb reden om door en door nijdig te zijn. Daarop sprak de Heer, gij zijt begaan met die rikinusboom, waarvoor gij niets hebt gedaan en die gij niet hebt opgekweekt. Die boom die tussen de ene nacht en de andere is opgeschoten en verdwenen. En ik zou dan niet begaan zijn met Nineve, de grote stad Nineve, waar behalve de vele dieren zoveel mensen wonen, meer dan 12.000-tallen. Mensen die het verschil tussen een rechter en een linkerhand niet weten. Woord van de Heer. Wij danken God. Nog. Gij, Heer mijn God, zijt barmhartig en goed, geduldig, mild en betrouwbaar. Mijn God, zijt hij toch, heb erbarmen met mij. Voortdurend roep ik tot u, verblijd het hart van uw dienaar, Heer. Ik richt mij tot u vol vertrouwen. Gij zijt hem eens goed en genadig, Heer, barmhartig voor al die u aanroept. Luister dan, Heer, naar mijn bidden. Geef acht op mijn smekende stem. Eens komt de volken uw schepselen weer om u te aanbidden, uw naam te loven. Want groot zijt hij, Heer, en groot is uw schepping, gij zijt de enige God. Alleluia. Neem met zachtmoedigheid het woord van God aan, dat in u werd de plant en de kracht bezit uw zielen te redden. Alleluia. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Op een keer was Jezus ergens aan het bidden. Toen hij ophield, zei een van zijn leerlingen tot hem, Heer, leer ons bidden, zoals Johannes het ook aan zijn leerlingen geleerd heeft. Hij sprak tot hen, wanneer gebed, zegt dan, Vader, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Geef ons iedere dag ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij zelf vergeven aan ieder die ons iets schuldig is. En leid ons niet in bekoring, maar woord van de Heer. We horen de lezing. De eerste lezing, een straffe lezing van Jona. Jona kon dus niet begrijpen dat de Heer die stad niet wilde straffen. Maar die stad had vergifnis gevraagd door zijn boetekleren te hullen. En daarmee heeft de Heer de stad toch gered. Maar Jona was boos. Soms zijn wij ook boos als de mensen niet doen zoals het hoort. Nee, we zijn dus kwaad als ze niet leven zoals ze moeten leven. En dat we hen liever zien gestraft worden dan gered worden. Laat ook wij en alle onstandigheden ervoor ijveren en ervoor bidden dat de mensen tot één keer komen en toch gered worden. Dat moet ons doel zijn, namelijk de barmhartigheid van de Heer verkondigen. Zoals de heilige moeder Gods Maria altijd heel barmhartig was. Zij is de moeder van barmhartigheid. Laten wij dus ook deze barmhartigheid beoefenen. Amen. Richt onze beden tot de Heer onze God. Voor alle intenties die meedragen in ons hart hier op onze Fatima-reis. Laat ons bidden voor de thuisfront, voor de,
parochianen, voor onze familieleden, voor onze kennissen en allen wie dat het gebed hem beloofd, dat ze mogen verhoord worden door het voorspraak van de Heilige Moeder Gods. Laat ons bidden. We bidden dat deze mensen ook mogen genieten van de vele genaden die we vandaag, deze dagen van de Heer, mogen ontvangen. Laat ons bidden. We bidden ook nog voor de sterven, voor de zwaarzieken, opdat ze mogen genezen op de voorspraak en de voorzienheid van onze Heer. Laat ons bidden. Wij zijn samen onderweg, alleluia. Wij zijn samen onderweg, alleluia. Met de sterren in de lucht, alleluia. Met de vogels in de lucht, alleluia. Met de zon, de maan, de zee, alleluia. Heel de schepping wendelt mee, alleluia. Zo gaan mensen hand in hand, alleluia. Samen naar het beloofde land, alleluia. Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Heer, aanvaard de gaven die wij bij de herdenking van de zalige Isidoor op uw altaar plaatsen. Wij bidden u dat wij, vrij van al wat ons belemmert, alleen in u onze rijkdom vinden, door Christus onze Heer. De Heer zij met u. Verheft uw hart. En brengen wij dank aan de Heer onze God. Ja, het is een voorrecht, een hoge en heilzame plicht, dat wij u, Heilige Vader, altijd en overal danken door Jezus Christus, de Zoon van uw welbehagen. Hij is uw eigen woord, waardoor gij alles geschapen hebt. Hem hebt hij tot onze zonden als heiland en verlosser. Hij is vlees geworden door de Heilige Geest en uit de maagd geboren. Om uw wil te vervullen en u een heilig volk te verwerven, strekte hij zijn handen uit, opdat hij door zijn lijden aan de dood een eind zou maken en de verrijzenis klaar als de dag voor onze ogen zou doen stralen. Daarom stemmen wij in met de engelen, en met alle heiligen roemen wij uw heerlijkheid en wij juichen en zeggen: Heilig, heilig, heilig de Heer, de God der hemelse machten, vol zij hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hoge. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hoge. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw Heilige Geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan, gij allen, want
Dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden: neem deze beker en drink hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Zijn dood en verrijzenis en dag toe God bieden wij u aan, het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u omdat hij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan die kerk, verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt, één heilig volk met Franciscus, onze paus, en de plaatselijke bisschop, en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen die hier eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven die lachte te zijn en u loven en eren, door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer ons uw God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Aangespoord door een gebod van de Heer en door zijn goddelijk woord onderricht, durven wij zeggen: onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen. U wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd: vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte. Geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heeren zij altijd met u. Lam Gods, dat wegneemt de zonde der wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonde der wereld. Lam Gods, dat wegneemt de zonde der wereld. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het Lam Gods, dat wegneemt de zonde ter wereld.
Heer, ik ben niet waardig dat hij tot mij komt, maar spreek en ik zal ons ontdoen.
Laat ons bidden. Almachtige God, gesterkt door dit sacrament, vragen we u, leer ons naar het voorbeeld van de zalige Isidoor en alles u altijd te zoeken en ons in deze wereld te bekleden met de nieuwe mens door Christus onze Heer. De Heer is met u. Zegene u de almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En gaat nu allen heen in vrede. Lieve vrouwen van ons land, met uw kroon of sleep van kant, en uw torst door uw hand, langs de vlakke wegen. Lieve vrouw langs beemd en gaard, lieve vrouwke bij de haard, door geslachten vroom bewaard, schenk ons volk uw zegen. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Moeder die op Vlaanderen waakt, van zo ver ons heugnis raakt, al wat Vlaanderens grootheid maakt, hebt gij ons gegeven. Eenvoud adel van gemoed, moeder weelde minne gloed, reinheid en de stille moed, voor uw zoon te leven. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria.